Ik vond het fantastisch. Ik heb zo genoten. Ik vond het een fantastisch leuke voorstelling. Een geweldige middag gehad. Geweldig. Echt leuk. Het is een fantastische voorstelling. Het is een liefdevolle voorstelling. Met talent dat knalt van het podium af. Het is echt anderhalf uur. Ben je eigenlijk als een vogeltje in het paradijs. Ik vond het heel erg mooi. Ja, goed verteld. Hele goede mensen. Hele goede liedjes. Ik vond het een hele mooie voorstelling. Heel ontroerend. Ik vond Laus geweldig. Ik vond René ook, ik vond de hele groep geweldig, maar het is echt indrukwekkend. Ik heb gelachen, ik ben geraakt geweest. Ik vond het prachtig. In zijn eenvoud en in zijn kleinheid is het de grootste, mooie, kleurrijke voorstelling. Ik vond het prachtig. Ik heb het niet droog kunnen houden. Echt, ik heb het traantje weggepinkt. Ja, het was heel goed. Het was echt ontroerend, maar grappig en supergoeie muziek. Ja, ik heb echt genoten. Je moet meteen gaan kijken. Er zit een prachtige boodschap in, een mooi verhaal. En ook heel veel humor, dus heel veel te lachen. Maar vooral een mooi verhaal. Nou, het lijkt een verhaal zogenaamd voor iedereen die tot de LHBTI, tot en met Z-gemeenschap behoort. Maar dit gaat echt over alles wat iedereen aangaat. Juist in deze tijd waarin steeds meer vrijheden op het spel komen te staan. Waarin er steeds meer gepolariseerd wordt. Waarin er steeds meer gescholden en gehaat wordt. Dus het is een voorstelling voor iedereen die van het leven houdt en van andere mensen houdt en de verbinding zoekt. Wat mij fascineert is dat we daar allemaal staan te applaudisseren voor Wees een Paradijsvogel. Maar dat zodra we hier de deur weer uitgaan, dat je alweer de druk van de maatschappij gaat voelen. Als het ware alle kleur uit gaat doen en je weer gaat mengen als een grijze muis. We kunnen het niet alleen maar over een voorstelling hebben in het theater. Het gebeurt in het echte leven. En wij moeten ervoor zorgen dat iedereen gewoon kan leven naar zijn eigen waarheid.